Verre van weg is een concert en de rode draad is afscheid. Het zijn allemaal liedjes die te maken hebben met verlies. Tussen die liedjes vertel ik zelf over mijn eigen verlies van mijn dochtertje dat op 6,5 maand zwangerschap doodgeboren is. Enkel glas, we droomden onze dromen achter enkel glas. Er zal ons nooit of nooit iets overkomen, dat stond vast. Ze zeggen wel eens dat je daar sterker van wordt, van zo'n groot verlies. Ik denk niet per se dat je daar sterker van wordt. Ik denk dat dat gaat over wat je daarmee doet. Mij doet dat deugd om dat te uiten, om over mijn dochtertje af en toe te spreken, om daar liedjes over te schrijven, om daarover te zingen. Andere mensen hebben misschien nood aan iets helemaal anders. We hebben ondertussen ook 2 zoontjes gekregen. Nu, de oudste is bijna 4 en we beginnen te voelen dat we het kunnen vertellen over zijn zus die het hem niet gaat leren kennen. Dat is een moeilijk moment, want je gaat je kind eigenlijk inwijden in het feit dat verlies deel is van het leven. Maar dat is ook wel weer heel uitdagend om dat op een manier te vertellen dat je voelt van hier gaat hem kracht uit halen. Ik vind het zonde om rond de fragiliteit van het leven rond te trippelen. In mijn ogen mis je dan het leven.